Ga je bellen? Nou, onjoen hè. Hoi. Ja, dat is mijn oude scootmobiel. Die is van een kameraad toen in Spa geweest. Die hier dat ding al in steen. Maar er was nooit wat meer dingen. En toen zoek je stage erin en dan week op zoek naar een vervoersmiddel. Want ik ken net op mijn fiets. Ik ken net fietsen. Dus zat man, nou die scootmobiel weer wat opknapt. En dan kom ik je. Hoi. Mooi, hè? Ja, best. Ja. Ik ren je stage voor school. Ik doe de opleiding veehouderij in Twello, Gelderland. En ja, ik zag een stage er buiten de regio. En vandaar dat ik kan ben. Die vindt televisie maken mooi. Ja, mijn hoofd vindt mooi in elkaar. Ik weet niet, ik ben levende beesten en je kan niks plannen om warme reis. Ik kom zeggen, als je zo nou morgen ga ik die kleding eens keer mooi, maar ik ken als er nou een kookje helpt, dan komt het er wel heel wat uit te zien. En dat vind ik mooi, de afwisseling en ja, het omgaan met de beesten. Ja, dat mooiste wat er is. Luisteren ze wel een tijd? Hoe gaat het? Wil ze wel naar die luisteren? Oh, soms wel, soms net. Ben beesten. Maar mensen precies links zijn, die ben ik wat vervelend, hè? Kom Joost, doe maar. Dan gaat het wel goed met de boer staat te keren. Ah ja, hier. Ik kan het best vinden. Dus, maar laatst naar de Stockar geweest in een blauw hoes daar, een Stockar race. Oh, dat vind ik mooi. Ik ben blij dat ze de moeite nemen, ondanks mijn omleiding, dat ze tot de tijd en de moeite nemen om maar wat te leren. No? Daar heb ik wel respect voor. Ik heb een hersenbloeding gewoon en toen krijg ik boven weer. Dan zit ik altijd nog mooi. Die voet die won dat helemaal zo best. En, maar ja, de dokters hier zijn, ja, komt in een rolstoel nou, dat is net wat voor mij. Ik ga altijd trouw in en ik doe gewoon mijn best en meer kijk net wat nou. En ik ben hartstikke blij dat je nog bent. En dat ik rennen kan en dat ik in de melk met de omstappen kan. Dat vind ik mooi, vind ik vaak. Soms maak je even een hut en dan is het wat later en even een hut hoe een stek heen en zei je dat ben je kan wel hoe een stek heen, maar ik maak misschien even 2 stappen meer. Zo dat, ja, dat ben wel dingen. Maar ja, dat vind ik wel mooi en ik kan me er wel best maar redden. Ja, Julius is een hartstikke leuk en gezellige jongen. We hebben beide dezelfde humor wel wat en nou, dat klikt wel aardig. En nou, Julius is een jongen, hij zet terug, ondanks zijn beperkingen. En nou, dat kan ik wel in waarderen. Hij is altijd positief. Ik zal hem wel missen dat er voortgaat. Dat ben je wel in. En jullie hebben beide wat met de hoenekop? Ja, nou, ik vind hoenekop wel leuke versjes. Ja, ik leer we jongen heel wat harder op bepaalde onderwerpen. Als er wat misgaat, zoals een roeghouwer of een brunwerker. Ja. Het is heel leuk om naar te luisteren. Ik ben mooie teksten. In de zin van, het klopt. Dat is hoe het werkelijk is. Ja? Ja. Wat zingen ze dan? Oh, hoe het geldt. En ja, zo. Hoe de stage rennen? Hoe de stage rennen die niks kennen, nou dat klopt ik wel aardig soms. Stage renner. Kist er neer, wij beginnen. Stage renner, het alles verkeerd. Ik heb een malle stront, meidje. En ons kind er helemaal neer. Ik woon hier langs in Apeldoorn, ik kom uit Apeldoorn, ik ben geboren. Dan praat ik nog Fries. Ja, dus mij met nog Fries. En,
Ja, ik kan vroeger op mijn paken bij veemerken en dan wie in die jaren veekeerman die komt in Nederland. Nou, dan mag je of Fries praten of net. Nou, dan leert het vanzelf. Het gaat goed genoeg. Tja, dat is zo wat. Dus toch echt wel wat met Friesland. Ja, oh ja, ik moet hier lekker leren wijn de in Apeldoorn. Dat vind je volle mij. Ja? Ja, als ik nog mooi hier wijn kon, dan kom ik nooit weer nog. Dan ben je toch de weekend bij die Paak en Beppe. Ze zijn wel heel speciaal voor jou, hè? Ja. Oh ja, ik moet net zonder pakken hebben dat. Ik kan me nou net voorstellen. Nee, Beppe is zwaar goed van me en ik kan goed mijn pakken houden. Ja. Ik ben zelf, ik net zo volle vertrouwen in mezelf. En pa gaat het er wel wat uithalen. En mijn trekker rijden en nog mijn auto rijden extra. Ja, hij had me dat wel. Ja. Ik weet net weg die is zonder spaken. Nee, die had dat wel verzwaren, denk ik. Zou we er zijn. De vrouwen vinden die wel leuk. Ja, Maar hoe zit het met de vrouwen? nou net zo best. Nee? Nee, ja. Nou ja, ja. Ik weet net, ze zullen me net tegen, maar ze zullen net eromheen, ze maar rennen en dan denk ik, nou wat is dat voor aparte kloten, dan kan ik wel wat begrijpen, dat denk ik zelf ik wel, hè, maar... Ja, Nee. Ja, dat is toch gewoon een hartstikke goede, knappe, leuke fan. ja dat hoop ik. Maar dan moest je even oprotten van. Ja, als er nou famkes binnen die het gezellig vinden, misschien een keer koffie te drinken, nou een keer mooi te zien op een pleet, dan ja, misschien kunnen ze wel even een berichtje doen naar hier en dan komt het wel bij mij.